Als eerste had de activiteitencommissie bedacht dat het uniform natuurlijk in orde moet zijn. En dan toen natuurlijk daar Herman Koens er heel goed op letten dat die uniformen mooi in orde zijn. En bijna compleet. Bijna compleet. Maar ook de schoenen moeten natuurlijk mooi gepoetst zijn. Jezus Christus. Dus het team Whitney en Randy, jullie mogen schoenen gaan poetsen. Dit is wel niet fijn. Kijk eens. Ja, verkeersveiligheid, dus wel mooie hesjes. Werken, aan te werken. Dan moet natuurlijk de schoenen mooi uitzien, dus daar gaan jullie voor zorgen. Maar natuurlijk mogen de instrumenten natuurlijk niet ontbreken. En dan hebben we gehoord dat de lira heel erg drekkig is. Hè? Verdomme. Dus nou, Frank en Natasja zijn aangewezen om de instrumenten te poetsen. Ook heel belangrijk. Nee, dat is zo voor me ook gepoetst. Nou, dan horen we net al vanuit de zaal dat schutters ook goed moeten kunnen drinken. Dus... ja, maar wacht even, het is de bedoeling dat wij drinken. Ja. En dan gaat, ja, precies. En dan gaan Mark en Rinus, die zijn het team drank halen. Niet onderweg opdrinken, want dan is het lichter, hè? Dat telt niet. Maar ja, goed, dan moet die rotzooi ook weer opgeruimd wat overblijft. En daar kunnen toch nog wel een paar leden zich een voorbeeld aan nemen om de glazen terug te brengen naar de repetitie. En dat gaan Jana en Damon ons voordoen. Hoe die glazen weer mooi terug bij de bar komen. En dan hebben we nog Remy. Remy, Line of the Wild. Hij is vandaag fotograaf. Ja. Oh. En je mag natuurlijk dat pijnlijke allemaal vastleggen. Maar we hebben hier ook nog een hoekje. Waar een paar oude uniformen hangen van de schutterij. Namelijk nog het welbekende rode uniform. En het uniform wat daarna kwam, dat lekkere warme met die koolbak, zo ongeveer. Dus mensen die willen en dat leuk vinden, of niet leuk vinden, maar het toch gewoon doen, die mogen zich daar laten fotograferen. Verder hebben we dan nog van die andere leuke items om gezellig mee op de foto te gaan. Je begrijpt, kom allemaal op Facebook, je wordt er voor de rest van je leven mee geplaagd. Maar het is toch leuk. Ja? En die foto's, wat je leven gaat ruïneren, je gaat Remy maken. Ja? Dus don't blame us, Remy. Ja? Jo? Oh, een half uur. Nou, duurde inderdaad een half uur, zegt de collega. Dus nou, laten we snel starten. En, Ja, gewoon vragen. nee, hoe? Nog te of Hoe moet ik van? Dat gaan ze je zo meteen vertellen. Ja, dus jullie krijgen verder instructies. En dan, let's go, zou ik zeggen. DJ, muziek.